Hoi! Hallo, daar zijn we weer. Ja, en deze keer laten wij een roomtour zien van onze camper. Het is nu al 2 jaar geleden dat we hem hebben. Nee, maar 2 jaar, ja. Ja, en we laten alle dingetjes zien wat er ondertussen aangepast is. Ja, er is heel veel gebeurd aan de camper in die 2 jaar natuurlijk. We hebben er dingen op laten bouwen, dingen weer af laten halen. We hebben gewichtsbesparing gedaan, we hebben isolatie gedaan. En wij willen jullie nou in deze video laten zien alle technische dingen die we hebben aangepast. De toevoegingen die we hebben gedaan en eraf hebben gehaald. Ja. En hoe wij de basisinrichting hebben in onze camper om aan ons gewicht te blijven. Want ja, er zijn er velen die zeggen, hoe doen jullie dat dan? Nou, zo dus. Hier, ja, inderdaad, zo dus. Kijk maar eens mee. Nou, om te beginnen, we gaan het dak op. Want we willen gaan doen, we willen de camper van boven naar beneden helemaal laten zien. En ja, op het dak is ook een dingetje veranderd. Dus die laat ik even zien. Neem even mijn cameraatje mee, kunnen we details zien. Ja, daar sta ik dan bovenaan de trap. En daarvoor iemand die hoogtevrees heeft. Maar ik hou me goed vast hier aan de zonnepanelen. Als we dat doen. Nou, wat is er gebeurd hier? Er stond dus een schotel op. En die schotel, ja, het bleek eigenlijk na een jaartje dat wij dat ding helemaal niet gebruikten. Dat weegt toch een kilootje of 18 tot 20. Ik denk, ja, alle gewichtsbesparing is meegenomen. Die gaat eraf. En op de plek daarvan hebben wij dus een daglichtpaneel gezet. Er stond al er zat eigenlijk al een daglichtpaneel op. Die hebben ze parallel geschakeld als ik het goed heb. Ik weet niet 100% zeker hoor, dus pin me niet aan vast. En daardoor heb ik dus meer opbrengst voor mijn zonnepanelen. Ondertussen hebben we ook, heb je misschien gezien, het luikje vervangen voor een Maxfan. En die komt uit in de badkamer. Daar komt die uit. Maar ik vind het eigenlijk goed. Ik ga weer een verdieping lager. Spannend hè, Dennis? Ja, ik vind helemaal niks. Nou, trap weg. Gaan we de binnenkant laten zien? Ja. Gaan we naar de binnenkant. We staan nu in de slaapkamer. En in de slaapkamer hebben wij veranderd de deuren. Hier zaten schuifdeuren in. Ik ga even kijken of te laten zien. Ja, hier zaten schuifdeuren. Ja, van die grote houten schuifdeuren. Wogen ongeveer 8 kilo. Dus die hebben wij eruit gehaald. Verder zit hier eigenlijk heel veel licht in. Alleen die hebben wij losgetrokken, want wij vonden het echt too much. Te veel licht. Dan hebben we hier een hangkast. Ja. Een hangkast. Een hangkast. Even het bed op. Hier hebben wij ons linnengoed, dus onze handdoeken. Oh, wacht. En ja, ons beddengoed. En dan loop ik even naar de andere kant op. Je loopt er even omheen. Ja. Hier is onze kledingkast, zeg maar onze legkast. En meer is er eigenlijk niks. Nou, ik heb zelf nog hier aan de muur een CO2-meter detector neergehangen. Een gasmeter, maar dan niet met je narcosegas en dat soort dingetjes. Maar gewoon gasdetectie van de LPG die we hebben en van eventueel koolmonoxide. Ja, inderdaad. Nou ja, de jassenophangers die waren er al. Volgens mij hebben wij nog iets meer gedaan. Hadden wij hier niet een USB-hanger gedaan? Nou, we hebben in de nachtkastjes, ik zal het even laten zien. Hier hebben we dus, zeg maar nachtkastjes, daar heb ik een hangertje gemaakt. Allebei de kanten om de telefoon in te klikken. En daaronder zit een USB-aansluiting, 2 stuks. Want ja, alles is bijna 12 volt USB. Die hebben allebei de kanten, hebben wij ook een 12 volt USB-lader gemaakt. Met dus een houdertje. En hier kun je heel makkelijk s'avonds de telefoon opladen. En kun je gelijk gebruiken als wekker. En we hebben daarboven eentje nog, hè? Nou ja, die zat er al. Oh. Deze. Maar we hebben hier wel de afstandsbediening hangen voor de Maxfan. Ah, perfect. Zullen we een stukje verder gaan lopen? Ja. Als we het dan toch over een stukje techniek hebben. Ik liet je net al de afstandsbediening zien van de Maxfan. De Maxfan hangt dus hier bovenin. Ik weet niet of je kunt zien. Die hebben we hierin gehangen. En eigenlijk is dat voor ons heel erg makkelijk. Want nu kunnen we kiezen. Als we dit zo in deze situatie hebben, de Maxfan aan. Is de hele camper gekoeld of zeg maar geventileerd. Maar willen we alleen dit gedeelte. Maken we deze deur dicht van de wc. En dan heb je alleen maar dit stuk. Wat dus onder de Maxfan valt. En hier slaap je. Dus dan hoef je niet de hele camper te ventileren of te koelen. En het is ideaal ook met koken. Het is, ja, want als de deur open staat, zoals nu. Dan heb je een extra afzuiging. Ja. Ik vind het fantastisch. We moeten natuurlijk ook niet vergeten deze grote kast. Dat is een flinke la. Wat zit hierin? Nou, eigenlijk niet veel. Heel veel spelletjes, kleurtjes, puzzeltjes, een parapluutje voor de nood, kaartjes en dat was het. En dat is het inderdaad. Ja. Ja, en hieronder, ik weet niet of je net kunt zien, daar ligt dus onze watertank. Nou, die ligt goed daar. Nou, dan gaan we nu naar de wc-ruimte. Oh, dan moet ik even omlopen, want die deur gaat in mijn toe open.
Nou, dan ga ik even zo. Ideaal. Deze deur kan natuurlijk dicht. Dat is ook hartstikke Een mooie slaapkamer zo. Ik loop even achter jou heen. Zo. Oh ja, nou. Hoppatee. Ik weet niet of je het kunt zien. Hier zal ik even licht aan maken. Nog meer licht. Heel veel licht. Ja, wat kan ik hierover vertellen? We hebben hier een kastje. Maak ik even open. Het kastje, zeg maar, of voor de was op te hangen. En eventueel de wasmand zit hierin. En dan hebben we hier nog een kastje. Hi. Nou, en wat zit hierin? Vooral anti-mug en pleisters. Anti-mugpleisters. Eventueel paracetamols. Dicht. En dan hebben we hier nog een kastje. En dat is ons handdoeken en slippers en zo. Ja. En slippers. Ja, eigenlijk gewoon standaard wc-ruimte, Dus zoals denk je ik zo'n ziet, niet beetje. veel. Nee. Maar het is alles wat je nodig hebt natuurlijk. Ja, inderdaad. Nou, gaan we een stukje verder de leefruimte in. Ja. Dan zijn we nou in de woonkamer, noem ik het dan maar even. Keuken, leefruimte, ja. Ja. We hebben hier natuurlijk ook heel veel kastjes. Nou ja, wasbak. 3-puts gasstel, natuurlijk. Wat zit er in mijn kastje? Nou, dit is een loos. Die doet het niet, want die zit natuurlijk de wasbak in. Ik heb hier mijn pannenset. Ja. En hier nog een keer pannenset. Nog een klein beetje meer pannen. Ja. Dan hebben we hier aan de zijkant. Oh, sorry. Dan Ah ja. heb ik mijn doekjes en mijn wasborsteltjes. Oh ja, de bestekla. Met precies genoeg, hè? Ja, Ja. alles zat. Even kijken, mijn voorraadkast. Oh, de Baretti en zo. Of Ja. Biaretti, hoe heet dat ding? Dat koffieding. Ja. Ja, die. En dan heb ik hier natuurlijk nog mijn lepeltjes. Ja, Ja, een beetje. natuurlijk mijn Ja, lepeltjes. ja, lepeltjes, hè. Ja. Ja, dat is het. En Ja, dan hebben we deze natuurlijk. Hier zit mijn Is servies. bord en servies in. Dat is allemaal plastic trouwens. Ja, Zullen we verder gaan met meteen deze? Ja. Even open trekken. dan hebben we hier Ja, een beetje afvalsmiddeltjes de en zo. handdoeken, de theedoeken. En dit is het kastje voor de Omnia. Die ik natuurlijk heel veel gebruik. Ja, top. Gelijk de andere kant in. We zijn nou toch bezig, Ja. hè? Nou, en dit is eigenlijk, die zijn nu leeg. Maar hier zit natuurlijk al het lekkers in. Ah, snoep en eten Snoepjes, en dan dat koekjes. is. En brood Ja. en Dit ontbijt. is trouwens de onderkant van het hefbed. Dat hangt hier. Ja. En dan hebben we hier nog de koelkast. Dat is natuurlijk ook wel makkelijk. Ja. Koelkast, vriezer. Vriezer. Die nu ook gewoon leeg is trouwens. Even deze nog een keer openmaken. Ja, Kijk, makkelijke grote koelkast. Lekker. ideaal. Wat zit hier? En hier zit de tv natuurlijk in. Oh, je helpt mij Ja. eventjes. Oh, de tv hangt daar. Ja. En daarboven Oh ja, daar was ik nog helemaal hebben we nog een klein kastje. Normaal als dat een klepje niet meteen dichtvalt, dat hebben wij aangepast door een veertje in te zetten. Een zuigveertje, dat is een zuiger dingetje. En dan blijft hij lekker openstaan. Ja. En hier liggen eigenlijk gewoon mijn USB-kabeltjes in en laaddingetjes. En dat is reserveruimte. Dus niet veel wat je Niet veel, nee. Nou, ook hier, want ik neem het even over van je. Even een stukje techniek. Ook hier hebben wij weer een USB laten inbouwen. Omdat het weer een perfecte plek is om hier eens neer te leggen om te laden. Een camera of whatever. Een tablet. Ja. En zoals ik net heel kort zei, ik draai me heel even om. Oh, En dan kom je hier toe. Hier hangt dus ons hefbed. En dat gebruiken wij dus niet. En dan hebben we het matras eruit gehaald. Dat matras weegt 14 kilo. Dus weg met dat ding. Gebruiken we niet. Weer een hoop gewichtbesparing. Ja, en wat het ideaal is voor in de winter, als je zegt van god, ik wil toch wat dekens meenemen, leggen wij ze hierop. Ja, Dat kan er is gewoon bovenop. makkelijker. En want ja, soms ben ik best een koukleum. Neem ik toch extra dekens mee. Ja, snap ik. Oh, en ik ga nog een keer draaien. Ja? Hier zit mijn besturing en bedieningspaneel van de EP Level systeem. Dat laat ik je zo meteen zien, want we werken van boven naar beneden. En hier hebben we nog een kastje. En dat is het kastje met een opstapputtelig. En normaal, want kijk, als meisje heeft het al door van, hé, daar ligt iets onder. Daar liggen haar brokjes en eten liggen hier meestal. En daar speelt hij naar riem. En deze die denkt van, hé, de kast gaat open, dus we gaan iets doen. Maar dat ligt dus hieronder altijd. Ik heb ook nog een tip. Dus wij hebben een grote badmat gekocht. Die is nou al niet meer nieuw, maar Nu, die is zeker niet waar nieuw. gebruiken we hem voor? Is heel makkelijk, en vooral voor in de zomer en in de winter, als de vloerbedekking ligt. Wij gebruiken hem gewoon voor, als er iets vies is, weet je wel, dan loop je niet alles smerig.
Vroeger deed ik dat met een handdoek. Ik merk zelf met een badhanddoek of een badmat. Doe het even zo je voeten afvegen en je kunt veel beter. Ja, maar je blijft ook beter liggen, vind ik, dat ding. Ja. En je neemt het ook niet mee naar binnen. Ja, en wat doe je? Je klopt hem een keer uit en je wast hem en klaar. Hartstikke. Ik vind het makkelijker dan met een handdoek. Ja. En dus dit ding, dat is voor mij onmisbaar. Ja, dan mag ik weer een stukje techniek doen. Zo werkt het hier, hè. Hieronder in de, wat is het? Onder een zitje hebben we stopcontacten zitten. Die zitten normaal ook al een 230 volt stopcontact. Maar we hebben daar nu ook de schakelaar ingebouwd. En een apart stopcontact voor de inverter die er zit. En onder de bank zit dus de inverter en mijn Power Extreme accu. En om het hoekje hebben we ook nog een keer een 220 volt aansluiting zitten. En 2 12 volt stopcontacten. Voor USB op te laden natuurlijk. Ja, dat eerst niet, dat was eerst best lastig, hè? We hadden daar eens niks zitten. Ja. Eentje hier en dat was het eigenlijk. Maar die ene hier in het hoekje met die 200, met die USB, die gebruiken we heel erg veel. Ja. En natuurlijk deze schakelaar die hier onderin zit ook. Dan zetten we de inverter aan en dan is het, dan gebruiken we niet veel, maar dat is puur voor de fietsaccu's op te laden. Ja. Het werkt echt perfect. En ondertussen dat wij hier alles zitten vertellen, zit onze kleine meid, die zit gewoon te wachten. Die ligt gewoon te wachten tot wij klaar zijn. Ja, schat? Ja. En ondertussen zitten we in de cabine. Wat hebben we hier gedaan? We hebben in principe, als eerste, we hebben heel de cabine laten isoleren. Dus de vloer, de deuren, de panelen. En laatst vroeg iemand van mij van, heb je daar nou baat bij en wat vind je ervan? Ik zei, ik wil nooit bijzonder. Ja, jij bedoelt die mat die hieronder ligt. Hier ligt een mat hieronder. Kijk, hier ligt een mat Hieronder. Ik weet niet of jullie het kunnen zien. Kijk, dit is die mat. Dit is een speciaal isolatiemat. Ja. Maar, wat mooie van is, die hebben we ook in de deuren zitten. En helemaal voor het voeteneinde is helemaal dichtgemaakt. Ja, dat kun je nou niet zien. Nee. Maar die is helemaal geïsoleerd, helemaal afgesloten. En ja, dat scheelt zo ontzettend veel in de winter, omdat we in de winter natuurlijk ook rijden. Maar ook voor de wind, het scheelt heel veel. Het is lekker warm altijd. Ik vind het fantastisch. Ja. Nou, zou toch hiervoor in zijn. Wat is dit? Nou, dit is met een Flitsmeister 2. Dat is gewoon een heel klein kastje. Die, heel veel mensen kennen de app van Flitsmeister wel. En dit zit gekoppeld aan die app. En die geeft gewoon aan voor, er staat een auto stil op de weg. Er is een file. Je rijdt te hard. We zijn soms best wel verbaasd eigenlijk wat hij allemaal doorgeeft. Iets op de weg en klopt bijna altijd. Ja. Of een stilstaand voertuig van let op. Laatste keer stonden we bij stoplichten. We hoorden een ding piepen en er kwam een ambulance aan. En zei let op, ambulance achter je. Ja. Nou, hij gaf me eerder een seintje als ik hem had gezien. Ik vind dat top. Ja, ik ook. Ja, nou, daarboven hebben wij mijn aangepaste navigatie. Dit is de ESX navigatiesysteem. Of eigenlijk, het is geen navigatie. Eigenlijk is het een... daar ben ik weer. Eigenlijk is dit een Android telefoon head unit. Zo heet dat geloof ik. Een Android head unit. En eigenlijk is dat gewoon een telefoon met Android erop. En daar kan ik allerlei apps op zetten die ik ook op mijn telefoon zet. Alleen dan zie ik het op groot scherm. En wat er nog meer op kan dus, zijn al die navigatie-apps die je maar wil. Of Campercontact of Campy. Kan er gewoon op. Het werkt, navigeert. Alles werkt perfect. Echt jouw ding, hè? Dat is echt mijn ding. Daarboven is mijn dashcam. Oh ja. In sommige landen is dat verboden. Dus daar moet je rekening mee houden dat als je in sommige landen rijdt, dat je dat ding moet weghalen. Want dat mag niet. De meeste landen waar wij rijden, mag het gelukkig wel. Dus dan gebruiken we hem ook gewoon. Voor mij is het puur als backup van mocht er iets gebeuren. Dan hebben we in ieder geval een backupje om te aan te tonen wat er gebeurt. Ik wil het eigenlijk gaan gebruiken om ook in onze video's te bewerken. Maar eerlijk gezegd, ik vind het een hoop gedoe om die film eraf te halen. En die zit alleen maar naar de straat te kijken. Dus heeft toch niemand iets aan. Ja, maar je gebruikt hem heel af en toe wel, hè? Heel af en toe. Voor bepaalde situaties die wij dan tegenkomen. Ja, dan wel. Ja, of een gevaarlijke situatie. Ja. Dan pak ik hem wel eruit. Dus hij loopt toch altijd mee. Dus je kunt hem dan gewoon druk op de knop van let op. Er is een alert geweest. En dan markeert hij dat stukje een minuut lang. Van daar was iets. En dan kan ik dat makkelijker terugvinden. En soms zijn gewoon waar je op plekken komt, is het ook gewoon hartstikke mooi. Dus dan doen we het toch. Dan doen we het toch even pakken, ja. En dan gebruik ik hem wel in de video's. Maar meestal niet. Nou, en ik heb hier dan nog een lader voor mijn telefoon in houden. Want ja, je mag je telefoon in je hand houden. Hè? Dus ik heb hier gewoon een... Ik weet niet of jullie het kunnen zien. Ja, er zit gewoon een lader die automatisch open en dicht gaat als je mijn hand in de buurt komt. En dan kan ik mijn telefoon erin zetten en een laadje op. Ja. Ondertussen is dit de derde, denk ik al. Ja, de andere twee zijn helemaal, die gingen allemaal stuk. Of ze flikkeren iedere keer om. Ja. Het is eerlijk is eerlijk, het ziet er allemaal leuk uit, maar het materiaal is, het is nou niet echt goed spul. Hieronder zit de sleutel voor mijn beerlok, want uiteraard hebben we ook een beerlok laten inbouwen. Verplicht van de verzekering. Maar eerlijk gezegd, ik vind het toch gewoon super veilig om in de auto te hebben zitten. Ja. Toch?
En wij halen hem natuurlijk wel uit als wij weg zijn. Ja, ik heb daar een haakje, een heel mini karabijntje. Ik heb het al een keer in een film laten zien in Oostenrijk. Ik zal het nog een keer laten zien hoe ik dat doe. Ik heb dan een karabijntje zitten en dan klik ik hem aan mijn sleutelbos. Ja. Heel makkelijk. Zullen we ietsjes hoger gaan hierboven dat laten zien? Ja. Ja, dat mag ik weer even doen. Heel eventjes, ja. Want ja, dit is toch weer een beetje mijn afdeling. Want ik wil het altijd wel een beetje netjes hebben. Ja, te netjes soms. Wat ligt hier nou eigenlijk? Ligt hier van alles en nog wat. Eigenlijk te veel in mijn ding. Maar wat in ieder geval is onze... God, ik ben er in één keer die Wildcamera. Oh ja, wildcamera. Dennis nam hem nooit mee. Ik zeg, ja, maar je hebt hem gekocht en nou moet je meenemen Ja, voor het geval. Dus hij ligt gewoon vast in de auto, dat ik hem nooit vergeet. De verrekijker. Heel belangrijk. Vind ik ook. Ja. Doe me even terug. Ik weet niet wat het is. Volgens mij is het een powerbank. Dat is een powerbank. Oh, powerbank. Gewoon als ik onderweg ben, dat ding is altijd vol. En je mocht iets net tekort komen, je moet gaan fietsen of en je hebt iets niet vol, dan kun je toch altijd... Ja. Het is gewoon voor de geruststelling voor mij. Ja, je weet het, ik heb er geen zoeken van. Nee. Dan hebben we een mooi petje. Ja, nodig. Elkaar de kop. Nou, dat past mij. Dat is mijn maat. Oh, hey, en ik zie hier een mooi radiootje. Ja, een ouderwetse radio met korte golf. We gebruiken hem eigenlijk te weinig. Maar het is eigenlijk bedoeld voor als we ergens helemaal afwezig zijn. En we hebben een beetje muziek nodig voor buiten. Zetten we mee. Ja, er gaat gewoon gaan 2 penlaadjes batterijen in. En dat ding gaat heel lang mee. Gewoon leuk. En natuurlijk Dennis' een bril. Zonnebril ligt hierin. Even kijken, wat hebben we er nog meer? Ik heb ja, niet zo heel veel. Even kijken. Oh ja, boekjes. Boekjes. Het groene boekje, maar die is al veel te oud, zie je? Ja, dat is een oude. En we hebben het boekje van de vogels. Want dat is natuurlijk leuk om, als je een vogeltje ziet, van wat voor vogeltje is dat dan? Ja. Dan hebben we hier het bakje met allemaal zooi. Ja. Reserve dingetjes, nippeltjes, dubbeltjes, dopjes. En het bakje met een beetje los geld. Ja, met muntjesgeld, 50 cent, een eurotje. Want vaak heb je een automaat en dan moet dat in. En dan zul je zien, heb je nooit bij je. Ja. Uiteraard een etuietje met allemaal pennen. En een boekje. Ideaal voor als je een brief wil schrijven, voor de boodschappen, etc. Hier liggen, kan natuurlijk niet missen, onze sleutelhangers. Uitdeelwerk. En onze stickers. Die liggen hierin. Plus ook... heel veel reservespul liggen er eigenlijk in, hè? Ja. Enveloppen. Voor als je ergens staat en je hebt geen envelop en je moet toch je geld kwijt. Kun je een envelopje erin doen. We hebben hier... Ja, maar het zijn 2 heel bijzonder, mag ik wel even zeggen. Ja. Dit is namelijk een echte vliegenmapper, mappen en dood. En dit is een vliegenmapper waarbij je de vlieg een kans geeft. Kijk, er zit een gat in. Dus hij heeft nog een kansje. En we mogen dan ook niet zeggen, we hebben het gekregen van een volger van ons. Ja, ja. Ik ben even zijn naam vergeten, maar kan niet missen. Volgens mij heet die meneer Wijnsma. Ja. We hebben zijn camper gerapt. Ja, inderdaad. Even kijken, dan hebben we hier natuurlijk de boekjes. Want die vinden, of de boekjes, foldertjes van, even kijken, bij ons. Waar zijn we allemaal geweest? Nou, dat vind ik leuk om aan te kruisen. En dan ook hier het boekje van de boerenerven. Of tenminste het foldertje. En dan kruisen we dan ook wel. Waar zijn we allemaal op een gegeven moment hebben we heel vol. En dan hebben we hier nog een foldertje. Ook weer een foldertje. Ook weer een hebben we zelf gemaakt. Van wat zijn leuke plekken. En die hebben we gewoon eventjes eruit gezet. Overal in verschillende plaatsen. Het is niet zo dat wij die allemaal op volgorde af moeten rijden en meteen doen. Nee. Maar dit is gewoon van, zijn we toevallig in de buurt, dan staat je op je lijst, dan pikken we mee. Dan gaan we mee. Want dat zijn dingen die we gewoon ooit een keer willen doen. Ja. En dan hebben we hier ons bakje. Ja, diverse. Nou, hij zit al zo vol. Nou, je kunt het al zien wat er allemaal in zit. Batterijtjes. Hoe noemen ze dat ook weer? Viltjes liggen hierin, een stukje nanotape. Ja, van alles en nog wat. Allemaal plakbanddingetjes. Klitterband. Klitterband. Ja. Ja, je weet maar nooit. Dubbelzijdige tape. Ja, Het is niet veel, maar net genoeg. Dus dat is allemaal... Ja, we gebruiken het af en toe. Af en toe is het nodig. Ja. Dat is het, denk ik. Ja, nou dan gaan we nou de volgende fase doen. En dat wordt de garage, denk ik. Ja, is weer jouw ding. Ja, laat ik de garage zien. Nou Dennis, vertel jij maar eens wat er allemaal in die garage ligt. Want ik vind het echt soms erg veel. Maar ja, het hoort er allemaal bij, hè? Nee, is echt niet veel. Als je gaat kijken waar ik zie waar af en toe mensen de garage openmaken wat daarin zit, denk je van, daar zijn wij bescheiden. Ja. Maar hij is nu, in principe, de garage staat nu echt zomerreisklaar. Dus zoals we nu, als je erin hebt liggen, rijden wij eigenlijk de hele zomer door. De fietsen zitten erin, de tuinstel zit erin, de matjes om wat dingen te leggen, deze stretcher zit erin, een extra tafel zit erin, alles. Dus, echt voor de zomer is deze. Ja, we maken ook wel zo'n winter klaar. Dan gaat eigenlijk in principe de isolatiehoes erin en dan gaat het tuinstel eruit en voor de rest blijft je eigenlijk gelijk. Ja.
Dat is een beetje de stand. En we doen de schaduwdoek, doen we dan. Het ligt nu ook in. Oh ja, maar over het algemeen, dit is de stand zoals die is voor in de zomer. Kijk maar eens mee. Aan de deur. Zuigknappen gebruik ik altijd. En dan hebben wij de zakken. Dit zijn de X-over, die dingen die we doen. Tassen, ja. Die tassen. En die hebben wij aan zuigknappen hangen. Die zuigknappen moeten op een gladde ondergrond. Dan vroeg je mij van, joh, ze plakken nu bobbeltjes. Nee, dat klopt, dat doen die dingen niet. Maar deze zijn echt, ik vind ze fijn. Dus ik moet zeggen, ik vind ze ook fijn. Want ik zat eerst te denken van, hoe werkt het? Maar het is eigenlijk heel makkelijk zo'n systeempje. Het is een karabijnsluitingje. Ja. Heel simpel. En je kunt het ook eruit halen als je dat zegt, ik wil dat niet. Dan kun je iets anders aan hangen. Maar ik vind dit een makkelijke oplossing. Wij hebben de tassen en de regenjassen hebben we eraan. Hangen goed. En dan zeg ik maar, is dat niet te zwaar? Dit weegt helemaal niks. De deur kan het makkelijk hebben. Ik heb het aan de andere kant ook. Aan de andere kant heb ik mijn tuinslang aan hangen. Een matje op, dan kunnen we zitten op de knieën, want die moeten niet vies worden natuurlijk. En iets om, als de auto echt vies is, een keer te strippen. Ja. Dat hangt aan de andere kant. Voor de rest, hier binnenin. Ik heb je net al een beetje, ik zal het zo in detail ook even laten zien, maar hier hangt dus mijn stroomaansluiting, stroomslang hoor mij nou. Mijn stroomkabel. Ja, eigenlijk gebruiken we hem niet meer, maar het is voor ons voor nood. Hè? Ja, we kunnen helemaal zelfvoorzienend staan door dus zeg maar de zonnepaneel op het dak en de lithium-accu. Dagen, geen enkel probleem. Mocht het nodig zijn, hebben we altijd een kabeltje bij ons. En eerlijk is eerlijk, wij zijn echt de Nederlanders. Als de prijs inclusief stroom is, prik ik hem er toch aan. Ja, dat klopt, inderdaad. Ja, dat klopt. Het hoeft niet, maar je doet het automatisch. Nou, de fietsen staan erin, die staan gewoon rechtop. Ik heb alleen maar de sturing geklapt, dat was voldoende. Ja. Iets ertussen gezet om ze lekker bij elkaar te houden, dat het niet kapot gaat allemaal. En een beetje bescherming. Hè? En een beetje bescherming inderdaad. Hier hebben we het mandje van Daisy, maar daarin kunnen we ook gelijk de helmen doen. Die nu trouwens zie ik aanstaat. Oh. Goodbye, die zie je even uitstaat. Ja. De Crespo tuinstel staat erin. Daar zijn die extra smalle. Dus die hebben, eens kijken waar hier nog staat. Er zijn 2 tafels, 2 stoelen en 2 voetenbankjes. Ja. Op 30 centimeter. En dan is het ook nog eens heel licht ook, hè? Ja, ze wegen echt niks, hè? We hebben andere gehad hiervoor, maar dit is top. Het zit zo lekker. Maar handschoenen. Ja. Want ik vind het eeuw om natte vingers te krijgen van dit ding oprollen bijvoorbeeld. En dat heeft in het gras gelegen en het heeft geregend. Vind ik echt gewoon goor. Een paar handschoenen aan en dan voelt het toch wat fijner aan. Ik heb hier de sleutels hangen van de fietsen, hoe om de accu's eruit te halen. Die hangen mooi bij elkaar. En dan hebben we daar een hoekje nog. Daar, dat is zeg maar... Dit is het stretchje van Daisy. Het stretchje van Daisy. En daarachter, ik weet niet of je dat nog kunt zien. Daar heb ik nog het matje liggen wat we dus voor de deur meestal niet leggen dat het een beetje schoon houdt. Ja. En helemaal achterin hebben we nog een bak liggen met allemaal wat gereedschap. Maar dat bedoel ik echt een schroevendraaiertje. Het is allemaal klein. Een hamer om eventueel haring in de grond te meppen. Wat hangt er nog? Een aansluiting met vulnippeltje om water te vullen. Duct tape. Dat soort dingetjes liggen er. Ook weer zooi. Ja, maar niet te veel. Ook voor de zekerheid heb ik daar platen liggen. Als ik vast mocht zitten, kan ik ze erop rijden en dan zijn je wegrijplaten. Dan zijn je lichtgewicht hele platte dingetjes. Ze zijn maar meter lang, die liggen ook nog plat erin. En voor de rest onze veiligheidshetsjes en dat soort standaard dingetjes. Ja, er ligt in wat erin moet liggen en meer ook niet. Nee. Nou, aan de andere kant dan ook hangen mijn controllers van Victron. Dus mijn solarregulator, mijn walstroomregulaar. En dat zit allemaal daar in de hoek ingebouwd. Ook mijn aansluitnippels voor de LPG. Voor de verschillende landen heb ik daar een printje gemaakt. Het zit allemaal mooi bij elkaar, compact. Dit is mijn garage. Ja, eigenlijk meer dan genoeg wat je hebt verteld. Dus, ik hoop het. Perfect. En dan komen we automatisch bij de achterkant. Ja, en wat hebben we daar gedaan? Daar is de fietsendrager eraf. Die is er ook niet meer. Ja, we hadden eerst een standaard fietsendrager. Ja. Toen hadden we een elektrische fietsendrager. Ja, die lift hebben we erop laten zetten. Ja. En toen gaan de fietsen dan in de garage. Ja. Dan heb je het eigenlijk allebei niet meer nodig. En zo'n fietsendrager weet ook een kilootje of 20. Ja. Hey, alles is meegenomen. Ja, een mooi sticker van ons natuurlijk erop. Want ja, die kan ook natuurlijk niet missen. En sinds kort een scan mij. een scan dat vind ik gewoon leuk. En ik kan meten hoe vaak dat gebeurt. En dat doen best mensen veel, hè? Dat vind ik leuk. Ja, wie weet het, is Gadget. Vind ik leuk. We gaan nu verder naar... nog iets verder lager, nog naar de onderkant. Ja, naar de onderkant. En dan zijn we bijna alweer klaar. Nou, een flinke ronde. Toch, ja. En dan moet ik even op de grond gaan liggen. En dat doe ik ook gewoon even lekker ook, hoor. Onder de auto, wat hebben we daar gedaan?
ik wou mijn level systeem. Dus een EP level systeem erop laten zetten. En ze hebben de plaatvergroter heb ik erop zitten. Want dat geeft me net iets meer stabiliteit. En ik hoef er niks meer onder te leggen. Dus hij laten zakken en het is meteen goed. Nou, hier is dus mijn afvoer van grijs water. En ik heb er van die, wat zijn het, die spatlappen op gezet. Dat heb ik zelf gedaan. Ik heb niet veel ruimte, ze zijn vrij smal. Dus ik heb een setje gekocht en gewoon door de midden gesneden. En dat past eigenlijk perfect. En dat scheelt er een hele hoop dat dit niet meer vies wordt. Dat heb ik hieronder gezet. En ja, uiteraard voor heb ik ook spatlap gezet. En zo zijn we alweer aan de voorkant van de auto gekomen. Wat hebben we hier gedaan? Nou, eigenlijk niet heel erg veel, maar een nieuwe antenne op de auto gezet. Want eerst hadden we deze gebruikt, die ken je wel, die plakantennes. Maar dat is helemaal niks. Dus we hebben deze opgezet. En eerlijk gezegd, voor DHB Plus is het nog steeds helemaal niks. Ja, jij lacht er maar mee. Ik wou het net zeggen. Zo wou ik het net zeggen. Ik wou het net zeggen, ja. Eerlijk gezegd, DHB Plus, het is een fantastische uitvinding. Maar ja, het ontvangst is... Het werkt echt alleen maar goed als je dat geaard op metaal zet, op je dak, dat je rondom ontvangst heeft, dan doet je het perfect, maar zo'n sprietje. Ja, of ze zeiden van je moet zo'n grote antenne. Ja, maar hier begint je helemaal daar te lopen. Ja. Voor die keer, ik luister bijna niet meer radio, we zetten dan een USB-stickje op, ook goed. Ja. Nou, en dan hieronder heb ik natuurlijk ook nog mijn andere spatlap gemonteerd. Een standaard, je kunt het zien zo, hier ergens, deze. Die hebben we ook gemonteerd. En voor de rest hebben we aan de voorkant... Niks gedaan? Nee, niks gedaan. Nee. En zo staan we allebei weer voor aan de auto. Ja. Nou, even heel kort nog over het gewicht van de camper. Mijn camper woog toen hij geïmporteerd was. Het is een Belgische camper en hij stond op papier op 2980 kilo. Volgens mij hebben ze hem toen gewogen hoe die toen was. Ja. En dat is dus inclusief de luifel, inclusief fietsendrager, inclusief zonnepaneel. Eigenlijk zoals hij toen was. Want er zat zelfs toen al een LPG-installatie in. Ik heb er heel veel dingetjes van afgehaald. En we hebben wat dingetjes op toegevoegd natuurlijk. Want we hebben er afgehaald. De fietsendrager hebben we afgehaald. De schotel. Dus de schotel is eraf gegaan. Het matras is eruit gegaan. De schuifdeuren zijn eruit gegaan. De accu is eruit gegaan. Dus een lithium-accu weer teruggekomen. Ja. Dus we hebben best wel wat gewichtsbesparende dingen gedaan. En wij nemen echt ook alleen maar mee wat we nodig hebben. Want, ja, dat kunnen jullie nou ook zien, hè? Ja, dit is de basis. Dit is het. Er komt dan nog natuurlijk eten, drinken, kleren bij. Ja. En wij zelf. Ja. Maar ook niet zo heel erg veel. Nee. Ik zag al dat de koelkast vol is en dat was het. We hebben meestal 3 dagen eten bij. Ja. 3 dagen eten, drinken, dat is genoeg. En volgens mij een 40 liter water. Ja, ik neem meestal 40 liter. Ja, wij gebruiken water. heel weinig water. Dus ik heb voor 40 liter water kan ik 3-4 dagen doen. Dus dat is voldoende. En waar je dan ondertussen bent, kun je gewoon bedenken wanneer het nodig is. Wat weeg ik nou? Laatst heb ik mezelf gewogen zonder jou erbij en zonder deze erbij. Zat ik op 3170 kilo. Echt waar. 3170 kilo. Met EP-level systeem. Dat was met een halve tank diesel. Dat was met 1 volle gasfles. Zonder eten drinken. Zonder jou. Zonder Daisy. En zonder kleding. Maar wel die garage zoals je net hebt gezien. De kastjes zo gevuld zoals je net hebt gezien. Ja. Nou, ik weet niet waar jij weegt. Dat ga ik ook niet vragen aan jou. Maar jij en Daisy en eten en drinken en kleren gaat geen 300 kilo wegen. Dus wij blijven ruim in de marge. Gelukkig. Geeft er veel rust, moet ik eerlijk zeggen. Ja, en zoals je kunt zien, het is niet meer wat we al hebben. Dit is wat we hebben laten zien. Hey, als je je pasje meeneemt om te betalen, kun je overal terecht, zeg ik altijd maar. En wat je tekort komt, kun je ter plekke ook nog halen. Ja, maar, inderdaad. Wij rijden nu 18 jaar met die camper rond. Dit is wat wij nodig hebben. Ja. En het is echt genoeg. En de ene keer is het natuurlijk meer dan de andere keer. Maar dat geldt voor iedereen natuurlijk. Het is goed. Het is een grote camper. Ding is 7,5 meter lang. We blijven ruim onder het gewicht. We gaan ook weer naar Oostenrijk toe van de zomer. Ja. Daar komen we toch wel kritisch hoe je dus gaat rijden. Sterker nog, we gaan volgende week naar Frankrijk toe. Daar is het ook best wel kritisch wat je weegt. En ik maak me geen zorgen. Nee. Heel veel mensen zeggen, rijd toch maar. Je wordt toch niet aangehouden. Mee eens. Maar stel het gebeurt een keer en je zou die 1% zijn. Dat is toch zonde. Ja. En nu niet. Nou, dat was hem denk ik wel, hè? Dus vonden jullie dit filmpje leuk? Hebben jullie nog tips? Of zeggen jullie van, god, jullie vergeten nog iets? Nou, ik zal alles wat wij hebben laten zien en accessoires en dingetjes die wij gebruiken, staan ook vermeld op onze website dennisenancy.nl. Daar heb ik een knopje staan, wat nemen wij allemaal mee. Ja. Daar heb ik linkjes staan van de spulletjes die wij gebruiken. Ja.
Dat zijn soms affiliate linkjes, zeg ik er eerlijk even bij. Dat wil niet zeggen dat jullie meer betalen, maar dat wil gewoon zeggen, als je op klikt, die koopt ook zoiets, krijgen wij een percentage ervan. Mooi meegenomen, kan ik een keer ooit een nieuwe camera kopen over 2-3 jaar. Zo werkt het spelletje. Sommige linkjes die zijn gewoon geen affiliate link, dat is gewoon, alsjeblieft, dat is wat wij gebruiken. Wil je weten welk product wij gebruiken en dat staat er nog niet in, laat het even weten, dan zoek ik het even op voor je. Toch? Ja, het is wat het is. Het is wat het is, ja. En waar ik het afsluit, ik voel in de reden, sorry. Ja, dat maakt niet uit. Ja, maar ik denk, een belangrijk puntje, moet ik even zeggen. Heb je nog tips? Zeg je van, oké, dat moet je ook niet vergeten. Dan hoor ik het graag. Ja. Inderdaad, dan hoor ik het graag. Ja, ik ben ook wel benieuwd. Inderdaad, reacties hieronder, hè? Ja, dat was het. Dus geef ons weer een duimpje. Als je hem leuk vond, hè? Of nuttig. Vinden wij wel weer heel erg leuk. Goed voor het algoritme ook van YouTube. Worden we nog beter gevonden. En tot de volgende keer weer, hè? En tot de volgende. Doeg! Doei!